Nou ja, we hadden verdediging staan met Nico-Jan Hoogma. Later ook nog heel lang bij HSV in de verdediging gestaan. Dus we hadden niet een team waarvan je zegt van nou dat is geluk. In het tweede jaar dat Rob Baan trainer is bij Cambuur, plukt hij oeralspelers waai. Marcel Keizer en Michael Mols komen van Ajax, Ben Spork komt van Sparta en boppendot wordt mij Jack de Gier van de FC Den Bosch een echte topscorer binnenhellen. En al gauw tot blikken dat Cambuur dat seizoen meedoet om de titel. We hebben een aantal goede aankopen gedaan en het is nu langzamerhand een team aan het worden. En dat was het eerst niet? Nee, toen werden we vaak wel gecomplimenteerd door het goede voetbal, maar maakten altijd een beslissend foutje. En dan verloren we nog net een wedstrijd meestal. Daar weer Roembiak. Dit is Keizer, ooit Ajax. En hij vindt Dantuma. En het is 2-1. Jouke Dantuma. En waar komt hij vandaan? Uit Dantuma Deel. Ja, het is echt waar. Jouke Dantuma komt van de amateurs van Broekster Boys en draait dat hier een geweldig seizoen. Toen scoorde ik val me nog een keer. Voorzetten. Ja, hele belangrijke doel. Belangrijke goals. Voorzetten, dat goal, ja, die mijn beste hier. Ja. Jij scoorde tegen Top ook nog hier. Top was die winnende goals voor de periode toen. 14.000 man hier, open banken. Ja. Dit is opnieuw Dantuma. Gaat de bal naar Abma. Dan komt hij met een gelukje weer voor de voeten van Dantuma en hij scoort. Tjen Top Os leidt Cambuur beslag op de periodetitel. Maar de Ljouwerters willen het net op de nijcompetitie omkomen litten. En de afspraak wordt maken om vol voor het kampioenschap te gaan. We hadden op dat moment, vond ik, niet alleen op eerste divisieniveau, ook op eredivisieniveau, hadden wij de beste keeper van Nederland. En dat durf ik gewoon te zeggen, want dat was ook zo. Hij was niet te passeren, hij kon heel goed meevoetballen. Doelman in die tijd is Fred Grim. Grim is op dit stuit haattrainer bij Almere City, maar wie nog een seizoen lang eerste doelman bij de Ljouwerters. Gert-Jan Verbeek nog, hè? Nico-Jan Hoogma, Johnny Roos op de doellijn. Ja, ik heb in die periode best wel punten gepakt voor het team. En ik was geloof ik ook speler van het jaar. En ja, alles viel gewoon heel goed samen. Dat is ook wel leuk. Die Grim die heeft trouwens ook nog gescoord, hè? Zwolle uit. Zwolle uit. Stonden we 1-0 achter. En Fred die ging mee met de corner. Was het voor jou, die corner? Van mij, ja. Van mij wel, ja. En die kopt gewoon 1-1 binnen. Ja, weet je, ook dat zat in dat jaar. Ja. Dat je keeper gewoon een hele belangrijke doelpunt maakt. Ja. En niet een binnenticketje of zo. Hij kopt hem gewoon echt stijf in de kruising. Ja, de kracht van het elftal was denk ik de samenhorigheid die we met elkaar hadden. Hè. We gingen niet alleen in het veld heel goed met elkaar om qua voetbal, maar ook daarbuiten. En dat was in die jaren ook wel de verdienste van Rob Baan, die dat team toch wel bij elkaar hield. En ook buiten het voetbal spelen en het trainen, dat team betrokken maakte met de tactiek, met het strijdplan. En het was gewoon een hartstikke leuk team. We gaan even naar de selectie van Jurt de Dooi. Want een man die er in het kampioensjaar van 1992 ook al bij wie is Jan Bruin. De 20-jarige Bruin waard 4 wedstrijden van de Oin troch trainer Rob Baan bij de eerste selectie helle. Voor de allesbeslissende uitwedstrijd tegen NAC Breda. Volgens mij was het heel erg spannend. Want vroeger, vlak voor de wedstrijd in de warming-up moest ik bij hun komen. En dan zeiden ze van Jan, stel als Nico-Jan Hoogma van Hoordonk niet de basis achterin. Zou je dan eventueel ook als voorstopper kunnen spelen? Nou, en ik was als spits volgens mij mee. Dus het was wel heel erg apart. Dus ik zei, tuurlijk, als dat moet het. En graag. Dus het was wel, ik denk de spanning van de trainers. Dat ze dachten van, Jan kan ook aardig koppen. Mocht het probleem zijn met Nico-Jan op Van Hoordonk, kan hij altijd nog voorstappen gooien. Maar eigenlijk was het natuurlijk heel verbazingwekkend dat ze dat vroegen. Maar wel grappig. NAC Breda is een van de grote concurrenten voor de titel. In een hele belangrijke wedstrijd zet Ulrich Kruden Cambuur op een 1-0 vastsprong. Op een gegeven moment stien we voor met 0-1. Dus ja, die hoeven net. Je moesten. En elke keer als die bal, als die boeten weer, moest die bal pakken. En daar zit natuurlijk al je publiek daar bij het hek. En die spuiten die dan alle hier in de nek als we die bal pakken. Dus we zijn gewoon, wie let die bal eens en scheids, sorry. Oké, en die scheider die snapte dat. En Don Lokhoff, die speelde bij NAC, die laaien steeds. Want ja, die moest iedere keer die bal voor ons pakken. Want wie dient net. Dus dat is geweldig natuurlijk. Middenvelder Marcel Keizer zwaargt uiteindelijk voor de definitieve beslissing. Cambuur wint met 2-0 en zet een hele grote stap richting de titel. De enige oerbleunde concurrent is dan nog RBC uit Roosendaal.
En Cambuur hoeft zelf net te voetballen als RBC het opneemt in de uitwedstrijd tegen Veendam. En maar de Cambuurspelers op de tribune van de Lange Leegte eindigen die wedstrijd in 1-1. En dat betekent dat Cambuur kampioen is. Rob Baan is op dit stuit technisch directeur van het Indiaanse voetbalboen. Maar het kampioenschap met Cambuur is ook voor hem een van de grote hoogtepunten in zijn lange carrière. Dat is een van onze, en ook voor mij een van de mooiste momenten geweest. Omdat we gingen dus met een bus met spelers en dames daar kijken. En precies dat gebeurde wat we hoopten. Want ja, je denkt bij jezelf, je wil wel graag thuiskampioen worden. Maar hoe eerder we het zijn, hoe beter. En dat lukte, dus we hebben al in de bus feest gevierd. En toen we eenmaal op het plein aankwamen op Cambuur stond dat vol met mensen. En vanaf dat moment is het feest losgebarsten. En dat was wel een van mijn hoogtepunten in mijn carrière. Wat ik me daar nog van kan heugen is dat ik van heel veel momenten van wat er op die tribune gebeurde met ons, hè, met de spelers en onderling en hoe we ermee omgingen. Ja, dat ik van daaruit ook nog heel goed weet wie er nou allemaal in het team zat ook in die periode. Omdat ik weet dat met Jack de Gier, met Michael Mols, met Benny Spork we gek doen. En ik zie dat zo voor me, die beelden op die tribune. Dus ja, dat heeft enorm veel indruk gemaakt. En dat neem je tot zeker de dag van vandaag en de rest van je leven natuurlijk, neem je dat mee. Met de bus uit Veendam naar Ljouwtwer, Gerard de Haan, Weilen Gerard de Haan. Die nam de microfoon in de bus, jongens, het hele stadion zit vol, het hele Cambuurplein, lichtmasten aan. Wie ik zag. En wie kom je hier, jongen? Echt weer plein, zwart. Ik denk dat er wel 4 man hier op plein. Ik weet wel dat wij volgens mij stonden we op de bus. Bovenop de bus. Ja. En toen was het echt... Een hele bus hier. Ja. Ongelooflijk. Maar het was vanaf de Wordwij was het al vol. Echt? Ja. Ja. Daar stond het al, de auto's stonden langs de kant. Ja. Dat was echt een mooi gezicht.